Zo best wel, ik ben hier 2 kilometer van de Belgische grens, 2 kilometer van Hulst. Het middelpunt, dus hier ja, de Klinkse bossen, het bekende verhaal, is ook niet toegestaan voor zonsopgang of na zonsondergang. Om erdoor te fietsen is 1,5 kilometer naar het grenspunt, dus echt vlakbij. Maar in de winter is het natuurlijk wel een probleem, want het is al vroeg donker. Dus je kan niet meer terug naar huis, je moet een volledige omweg gaan doen. Dus ook het belang dat kan veranderd worden, ook die route wordt wel degelijk gebruikt. Dat men die toegang heeft tot die fietssnelweg. En natuurlijk aanvullen dan ook dat fietspad die momenteel ja, niet aanwezig is. Nu ziet hier wel, is het een stuk beter, maar dan verder kom je echt aan een bijzonder lastig pad. Zo, ik ga nu even via de Waterstraat. Hier heb ik ook nog een update. Men gaat dus hier even verder aan de Grote Kreekweg ja, een woonwijk bijbouwen. Grote Kreekweg dan 2 of woonwijk 2, hoe dat je het maar wil noemen. Maar ook opnieuw, kijk, de mobiliteit. Het is iedere keer hetzelfde verhaal. Er is momenteel 1 bus per dag, niet in het weekend, die nog naar België rijdt. Dus een bus om 7:05. Dus dat maakt, wie dat afhangt van het openbaar vervoer, heeft hier totaal niets. Je kan dus wel lokaal al met die flextaxi reizen, wordt van Hulst busstation naar Vogelwaarde of andere locaties. Maar bon, ook dit is bijzonder kostelijk. Je mag ook niet vergeten, Hulst Vogelwaarde heen en terug kost praktisch €10 en met de bus 1 maal per uur die er nog is, kost het €12. Dus je bent direct aan €200-300 per maand voor lokale verplaatsingen. En voor de rest, ja, er is geen bus meer naar Antwerpen. Vroeger kon je afstappen in Antwerpen-Hallewijn of Noorderplaats. Dat is er ook niet meer. Dus ja, men zit hier dus inderdaad met een woonwijk iets dichter bij de Belgische grens. Maar het probleem blijft hetzelfde. Dus waarschijnlijk komt die woonwijk dus hier aan de rechterkant. Men spreekt dan over ja, minimum 150 woningen. Maar dat is net het probleem voor jonge mensen en ook mensen die werken in België en die kinderen hebben. Het is iedere keer hetzelfde. Wat doe je zonder mobiliteit? Zo, ik neem even hier een neutrale plaats. Hè. Dus opnieuw het verhaal, een landbouwveld zal opgekocht worden door X of de gemeente. Wordt dan terug verdeeld, maar ook op gebied van prijs. Men mag hier ook niet overdrijven op gebied van de prijzen. Hè. Want kijk, de mobiliteit is toch wel een belangrijk punt. Even verder in Sint-Niklaas heb je daar ook een nieuwe woonwijk, op minder dan 2 kilometer van het station. Nieuwbouwappartementen en woningen, maar bon, daar heb je toch die flexibiliteit. Je hebt de fietssnelweg, je hebt bussen van de lijn, dus het treinstation, die kan alle kanten uit. En hier, ten eerste, het grenspunt is gesloten. Je moet naar Kapellebrug gaan of de andere kant van de Klinge op, om met de fiets de exit te hebben voor België. Iemand die afhangt van het openbaar vervoer. En ten tweede hier moet je reizen naar Hulst busstation
om die bus te hebben die eenmaal per uur is, 7:05. Allee, eenmaal per dag. Het is niet meer per uur. Vroeger had je 10 bussen per dag, nu is het 1 bus per dag. Zo, ik kan nog even doorrijden nu naar Hulst busstation. Ja, kijk de afstand ook. Bon, het is ook bijzonder kostelijk. Ik zeg opnieuw, die taxi, je hebt daar geen abonnementen in zelf, al is dat een goedkoper tarief is. Je bent direct 200-300 euro per maand kwijt. En je bent nog altijd niet op bestemming waar je moet zijn in België. Ik zeg het is voor het grenspunt, bepaalde locaties, maar verder kan je niet. Zo, stel nu je woont hier aan de Grote Kreek, we gaan dat nemen voor locatie. Dus ten eerste, je moet al in de tegenrichting gaan om die ene bus per dag te kunnen nemen. De route verandert niet, ondanks de werken nu. Zo, je moet dus naar Hulst busstation. Hier heb je wel een taxi-hub, maar bon, als je moet starten al met een taxi voor die bus kunnen nemen, ben je direct terug aan 3-4 euro voor de taxi. Dus het komt bijzonder kostelijk als je dat iedere dag moet doen in de week.
Zo, aankomst Hulst busstation. Dus je moet van dit punt vertrekken om 7:05. Er is geen andere bus niet meer. Voor je aankomst in Sint-Niklaas even voor 8 uur in de ochtend. Of je kan natuurlijk ook afstappen in Sint-Gilles-Waas. Dat is wel een feit. Maar bon, daar blijft het bij. Dus het is toch ook logisch met dit beperkte openbaar vervoer. Moet er dus ook wel rekening mee gehouden worden dat de woningen daar ook niet te duur zouden mogen zijn. Hè. Ik kan wel begrijpen als het een toplocatie is, maar opnieuw, het is beperkt hier. Je hebt hier nu wel die Connection bus, dat is de lijn 19 naar Roosendaal. Maar ook die bus die stopt niet in Hallewijn of Noorderplaats van Antwerpen. Hè. Dus dat is er allemaal niet meer. Die bus heb je misschien eens 1 keer om de 2-3 uur. Dus ook wel zaterdag en zondag, dat is wel een feit. Maar voor de rest heb je niet die mobiliteit dat men kent in Sint-Niklaas, dat je toch even de lijnbus kan nemen en direct kan vertrekken, iedere 10 of 20 minuten. Nee, met 1 bus per dag absoluut niet te doen. Ik kan nog even ook het tonen op het bord. Dus hier de lijn 433, dan is het ook bijzonder grappig hier. Scan de code met je smartphone om te zien hoe laat dat de bus komt. Maar bon, er is maar 1 bus per dag, dus het is niet moeilijk. Dus hier natuurlijk, als er vertraging is, 7:05. Maandag tot vrijdag en schooldagen is het 7:27. Dus je kan al niet, als het schooldagen zijn, schoolvakanties zijn, kan je dus al niet op tijd komen voor woon-werkverkeer. Stel dat je moet starten om 8:30, kan je dus al niet op tijd komen. En dan met die hopping, die reservaties, dat is ook een miserie. Je moet dan hier naar het grenspunt, moet je terug opnieuw overstappen. En dat is gewoon niet te doen iedere dag. Dus dat is de dag van vandaag. Hulst busstation. Vroeger had je wel 10 lijnbussen per dag voor het grenspunt en verder via Stekene of Sint-Niklaas. En nu heb je gewoonweg niets niet meer. En dat maakt het bijzonder lastig. Kijk, dus je kan natuurlijk wel wonen daar aan de Grote Kreek, maar bon, woon je aan de Grote Kreek of woon je in Vogelwaard? Oké, je bent dichter met de fiets voor België, maar voor de rest, je kan nergens naartoe. Het blijft hetzelfde verhaal, je moet een eigen auto hebben, of 2 auto's hebben, om je te kunnen verplaatsen. En dat is natuurlijk wel het probleem hier. Men verhoogt die prijzen van die woningen en men spreekt al van weer al overdreven prijzen, maar het is gewoonweg op het gebied van mobiliteit is het toch wel niet veel waard. Als je ergens gaat gaan wonen waar je geen verbindingspunten hebt, dan kan je toch niet zeggen dat dat een woonzone is van hoge waarde. Het is gewoon op de buiten waar er dus geen mobiliteit aanwezig is.